Dit is de podcast van Omroep Friesland. Kiest Amerika van Trump of Harris en maakt het dat voor u wat uit? Lid Politiek Den Haag het echte werk dwaan terug de gemeenten? En met Studio Sport zien voetbalgeer Vetting en houden mij het bord op schoot. Zaken der het Nijsforum hem dadelijk hoe boegt. Mij onder Nijsforum tafel een steertellid, een journalist en een wethouder. Dit is Bureau de Vries. Goedemiddag. Omroep Friesland. Bureau de Vries. Op tafel zei ik al onder oren een wethouder en dat is Petra van den Akker, CDA-wethouder in Zuidwest-Friesland. En voor de morgen al even fanatiek dwaande West, Jerrik. Ja, goedemorgen. Ja, zeker. Ik ben even in de Elfstedenhal West en daar heb ik even een rondje rieden. Ja, nou echt les. Ik krijg echt les. Ja, nou en je joggen er fantastisch uit, dus ik denk dat je nog even omklaart hebt. Ik snel even omstroept, ja. Nou ja, in je trainingspak hier, ik mocht er mee, hè. Maar je weet er de camera's vinden er ook bij. Precies. Voor de mensen die denken, dit is een radioprogramma. Ja, dat is zo. Het is trouwens ook een podcast, dus je kunt letterlijk waarom jaren. Maar je kent nou ik live op de televisie volgen, de camera's staan erbij. En joggen onder oren ik Irene Overduin van de Ljouwert Kranten, mooi dat ze best. Een van die taken is weekendchef, maar de best Joert vrij, denk ik. Ja, eindelijk. Nee, jullie vragen me vaker en dan soms moet ik zeggen, oh jee, ik moet de krant samenstellen. Als weekendchef. Weekendchef, wat doe je dan? Ja, dan stuur je de verslaggevers aan. Die weten eigenlijk wel wat ze moeten doen. En die zijn eigenlijk ook wel zelfstandig genoeg. Maar als chef zorg je ervoor dat alles gecoördineerd wordt. Dat plotselinge dingen opgepakt worden. En je gaat de krant samenstellen, dat is ook leuk. Ja. Ja, dat is eigenlijk. Maar je bent ook een beetje verantwoordelijk voor wat er al hier in die kranten van maakt. Ja, of niet? Ja. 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 Ik aan tafel dus Maarten Goudswaard, jaar 21, steertellid. Ik nog in Den Haag belutsen bij de partij. Ja, hè? klopt. Hast de peiling al even jongen van de Moon? Nee, die hangen niet eens jongen. Oh. Nee. Nou, oké. Nee, maar ik begreep dat het heel goed zit met jaar 21 in de peilingen. Oh, wij hebben wel een stijgende lijn te pakken. Ja, we moeten 4 komen, maar het ziet de laatste tijd er weer goed uit. Ja. Het enige probleem van je is Joost Eertmans. Nee, dat vind ik niet. Oh. Waarom is dat een probleem? Nou ja, ik jij dan in de kritiek van dat is een bedweterige man dat mensen een hekel aan haar. Is dat zo? Nou, wat het klinkt als een hele nieuwe peiling. Ja, ik spreek wekelijks met hem en ik vind het een hele amabele, toegankelijke man. Dus ik ben blij dat hij de partijleider is. Ja, wat oors moest het misschien wel doen. Ik weet net dat dat voor mij voortline is. Nee, ik vind het wel leuk om in Den Haag te werken. En ik ga wel eens een tijdje in het Tweede Kamer zitten. Maar om nou de partijleider te wezen, ik weet net dat de rol bij mij past. In ieder geval wel in de steden, maar landelijk is weer een ander verhaal. Nou ja, in de steden, en daar hebben we het misschien dan dadelijk ik nog wel even. Ja. Klinkt het loert van jaar 21 via dij. Ja, bij mij is je eigenlijk aan tafel altijd eerst even een rondje eigen Nijs. Van der Akker, mevrouw, wat is jouw opval? Nou, ik ben juster... Vreed ben ik even in Amsterdam-West. Daar wie het Cinekit Festival. En daar is ik een documentaire. Ik ben nieuw. Ik ging in première. En dat ging over 4 benen uit Zuidwest-Friesland die het nij in uw gemeente winnen. En die volgen ze. En dat ging eigenlijk net zozeer om waar komen ze vandaan en wat is hun verleden. Maar het ging juist over wat binnen hun talenten, wat is hun toekomst, hoe zocht het leven van zo'n band eruit. Voor een hele mooie documentaire. En dat het indruk op mij maakt. Ik hier mijn eigen band ik even mooi. Nou, die vond ik mooi. Die vond ik al leuk om de beelden van uw gemeente te zien. Want in Snits en in Hilpen weer de film. Nou, die verkenning, dat is een altijd mooi. Precies, dat vinden ze hartstikke mooi. En dan zit in Amsterdam en dan just die beelden van die eigen gemeente weer waarom. Dus, ja, en hebben die met Kwartnik nog op televisie zien? Die komt bij de EO op de televisie. Maar hij gaat volgende week of die week daarna ik nog in première in Snits. Oké. Ja. Nou, we houden het in de gaten, want het klinkt heel nieuwsgierig. Zeker. Irene, wat wil jij opvallen? Een heel persoonlijk nieuwtje. Ik heb gisteren voor het eerst zo'n TikTok-trend heb ik me bij aangesloten. Ik ben ervoor gezwicht. Nee toch? De jongste trend had ik gelezen. Dat is een Dubai oliebol. Ken je hem? Ja, nou, ik had het verhaal erover lezen. Ja. Het schijnt een heel soort calorieën in te zitten. Heel erg veel. Je hebt voor een jaar genoeg eigenlijk. Oh. Ik heb hem even gekocht bij de oliebollenkraam gisteren. Je snijdt, of hij is doormidden gesneden. Er zit er een dikke laag pistache crème op. En dan nootjes, pistachenootjes. En dan klappen ze hem dicht. En dan doen ze er een dikke laag Nutella of chocolade. Of zo. En daaroverheen nog weer een laag van die nootjespul. En dan nog een keer nootjes. En dan nog een keer
kristalsuiker. En dan vraagt hij uiteindelijk van, wilt u ook poedersuiker? Nou, die dacht ik, Lange roer. Top hem nog even af. ja, ik top nog even af. Maar ja, je bent echt helemaal voldaan. Het was heerlijk, blabbervet, hartstikke zoet. Nou, en ik heb meegedaan aan de trend en genoten. Ja, nou, de kerst het haaien. Ja. Maar wat wie daar opvalt? Nou, dat is weer iets volgens mij van een week of 2 weken geleden. Dat we in het Fries Dagblad een artikel over de soeverein in Nederland. Oh, ja. En dan maak ik mezelf dan nog wel. Ik ga laatst nog een rapport lezen. Een beetje een onheilspellende naam had het rapport ook maar de rug naar de samenleving daar. En het blijkt volgens mij dat de gemeente van mevrouw Van Akker, dat die de enige is die eigenlijk een handelingskader had voor de soevereine mensen in Friesland. Ja, misschien even nog even uitlezen. De soeverein, dat ben mensen die loeken haar van de oerhiet helemaal neer het oor. Ja. Die zeggen, wij zijn uzelf, wij zijn soeverein. Ja. Wat eigenlijk nog geldt van je haar oerhiet. Klopt, iets van 1,2 miljoen of zo volgens de verhaal. En we hoeven dus geen hier te betalen. We hoeven verder eigenlijk helemaal niks. Ja, en dat is eigenlijk best wel een kwalijke ontwikkeling. Want die ontloeken zich dus eigenlijk helemaal van de samenleving. Soms gaan de band net een squalita. Dus juist hele schrijnende situaties ontstaan er. En ze worden steeds extremer in een aantal gevallen. En een hoop bedreiging. Ik naar bestuurders daar, politie daar. In Duitsland is het heel erg misgegaan in 2022, 2023. Maar onslagen, deren binnenvallen, staatsgreep is voorkomen. Dus ja, daar maak ik me toch best wel druk om. Maar ik ben blij om te zien dat in ieder geval in Friesland wordt het ook onderkend. En is er in ieder geval één gemeente maar een handelingskader richting deze groep. Ja, een handelingskader, Ja. dat zei het mij Maakt niet. toch wel nieuwsgierig. Maar wat is dat dan? Ja, nou, wij zeggen inderdaad op een gegeven moment een heel soort brieven bij ons binnenkomen. En dan distancieren de mensen zich inderdaad van de oerhiet. En ze zeggen, ze waren geboortetrust. En nou, we krijgen geld van je of van de belastingdienst. En we zijn van, leave no one behind. Dus wij willen eigenlijk die mensen proberen om, nou in ieder geval, net dat ze nog verder bij ons vandaan komen. En het liefst weer waarom veroveren. Ja, en daar moest wat mee. Dus wij hebben daar nou van hoe kunnen we dan die brieven op de beste manier beantwoorden. Moest ze beantwoorden. Nou, en daar hebben we inderdaad dan een kader van maken van hoe kist er mee omgaan. Ik had die mensen bijvoorbeeld bij u aan de balie komen. Ja, dan is het best wel lastig om van hoe moest die mensen nou benaderen. Dus daar ben we heel druk mee dwaande om daarin te verschijnen. Maar ze krijgen een oorslag van gemeentelijke belastingen Ja. en die betaal je ze net. Nou, en dat zei de heer Goudswaard correct al. Dan komen ze dus inderdaad echt in de problemen. Want ze betalen geen huur, ze betalen hun aanslagen net. Ja, en dat willen we eigenlijk voorkomen. Maar wat doe je hem dan? Want je hem zult daar ik op acteren maar. Ja, nou ja, we schreeuwen ze als zijn brief. Nou, schreeuwen dan schreeuwen we waarom. Het hing het wel een beetje van nou, wat voor brief ze schreeuwen. Altijd die in mijn bedreigingen is, dan zullen we er net op antwoorden. Maar wij zullen wel zien van, hey, kist die mensen nog ergens helpen? En dat zetten we in al die brieven, zetten we dat. Als er wat is, je kan altijd bij ons aankloppen voor help. Maar dat is dus heel dreig, want ja, zij willen leven niks, maar die hoor hier te meidsen haar. Maar dat is dus best een hele uitdaging om al die mensen erbij te horen. En is er een grootste gemene dealers is maar bij deze categorie? Binnen dat mensen die het al in de schulden zitten, Big Leaks, of die het leeg opleidt binnen, of krijgt heel heeg opleidt binnen? Nee, volgens mij is er net een hele grote gemene dealer. Giet het toch de hele samenleving, giet het hinnen. Maar we proberen daar wel op te acteren. Maar bijvoorbeeld, wij doen een kinderconferentie waarbij we beloeken bij de democratie en zien letten van wat toch nou een gemeente. En daar proberen we dus al shitjes te zaaien om dat anti-overheidssentiment te voorkomen. Dus wij proberen daar echt wel, wij zijn daar heel bewust mee dwaande. Ja. Ja. Nou ja. Mag ik daar nog wat over zeggen? Want ik vind het heel interessant. Van, die mensen willen het niet en je wilt ze toch bij betrekken. Openbaar Ministerie, worstelt met precies hetzelfde probleem. Want die mensen komen ook strafrechtelijk in de problemen. En het OM die zegt, ja, eigenlijk horen ze hier niet. Eigenlijk horen wij ze niet voor de rechter te brengen. Want ze hebben gewoon andere problemen. En die hebben toen op een gegeven moment, een half jaar geleden of zo, de broers Anker, ja. hebben ze ingeschakeld. Van, gaan jullie eens met die mensen praten? Nou heb ik daar verder niet meer van gehoord hoe dat nu loopt. Ik had ze de les naar vregen, maar toen voelden ze eruit nog niet hoe ze. Nee, precies. Het is dat is ik een heel kwetsbaar proces. Waar slaan ze nu wel op aan? Ja, nou dat is heel lastig om dat antwoord te vinden. Dus ik ben direct hier nieuwsgierig naar van wat eruit komt. Ja. Nou, wij houden dat in de gaten, maar we zorgen nou ook even naar de Verenigde Staten.
Ik hoop Trump. Nou, die Harris, die vertrouw ik niet helemaal. Trump is een man die voegt het woord bij de raad. Nou, het is een hele populistische dictator, denk ik. Let dat vrouwtje het maar eens proberen. Ja. Ze ziet er ook nog wel aardig uit, dus... Nou, ik vind eigenlijk allebei niks, eerlijk gezegd. Dus ik probeer nu inderdaad flink vuurtje op te stoken. Dat hij inderdaad dan altijd weer kan roepen dat er weer gesjoemeld is als hij inderdaad zou gaan verliezen. Ja, de verkiezingen in Amerika, de hele campagne volg je wel eens kost. Zelfs ik vanuit Europa wij, want het zou ik wel eens van invloed wezen kennen op wat je al je bad. Matthias, dan moet het tot een hichtepunt komen. Had zelf weer uitsprutst van voorkeur, maar de Gouwswaard? Nee, helemaal net. Nee, ja, ik ben geen Trump-fan, maar de origin-kandidaat, de Harris, daar haak ik net zo vol mee. Dus we maar zien hoe het zal eindigen. Ik weet het net. Ik vind ze beide net super geschikt volgens mij om Amerika on te sturen, om eerlijk te wezen. Wat zei dat hoe dat land? Dat die de keuze bieden uit de persoon die het allebei net geschikt binnen? Ja, ik vind nu weer met direct heel erg hoor. Het is een treurige constatering dat een land maar zoveel miljoen inwoners van dit soort kandidaten oplevert. Dus dat vooral. Ja. Ik heb wel eens dat je maar genoeg geld had, dan kan je uiteindelijk serieus kandidaat worden. Dus misschien dat een rol speelt? Ja, ze hebben natuurlijk zelf wel enorme fondsen aangeboord. Het gaat echt over miljarden inmiddels, geloof ik. Het is in ieder geval honderden miljoenen om die campagne te voeren. Ja, daar moeten toezeggingen tegenover staan. Dus het lijkt me niet een prettig systeem. Nee. Heeft zo een uitsprits een voorkeur? Nou, wat die man zei van dit, dat vrouwtje het maar eens proberen. Ja, kijk, die Kamala Harris, Kamala moet je zeggen trouwens, Kamala Harris, die heeft natuurlijk wel een enorme staat van dienst. Ze heeft voor het Openbaar Ministerie toch echt wel hele grote prestaties neergezet. Dus dat is niet zomaar iemand. Die is ook niet zomaar vicepresident geworden. Ja, met Trump is ik net zomaar in. Die had ik een heel imperium opgebouwd. Ja, het zijn twee grootheden, zeg maar elk van een totaal ander kaliber. Ben ik soort mensen die twijfel aan de verstandelijke vermogens van meneer Trump. Ja. Net alleen gezien verstandelijke vermogens, maar hoe je je gedragen moet en hoe je als fatsoenlijk burger je opstellen moet en neem je maar op. En toch zit er op het punt om president van het wichtigste land van de wereld te worden. Wat moeten we hiermee om, mevrouw Van der Raak? Ja, het is wel heel bijzonder inderdaad. Mijn vakken gaat ik wel uit naar Harris. Alleen nog al omdat ze vrouw is. Ik vind het wel mooi dat we een keer een vrouwelijke Lid dat Fromske, maar het waan. President krijgen. Nee, en zij als het just naar bijvoorbeeld hoe zij het zien hoe de NAVO stiert en hoe Trump dat zien hoe stiert, dan denk ik, zij heeft er wel wat meer idee over wat ze daarmee wil. En Trump die zei, we stappen eruit of we houden er maar op. Ja, en ik vind dat gewoon echt wel gevaarlijk, dat soort uitspraken. Ja, vooral het protectionistische denken van Trump. Ja. Dus ik probeer je dan ook vooral vanuit economisch perspectief te bevatten van wat is nou de impact van wanneer Trump verkozen wordt. En dat hij dan overal handelstarieven voor oplezing wordt. Volgens mij China worden voor mij iets van 60% tarieven. EU 10% tarieven. Ja, dat is heel Israël. Al die goede auto's wij. Ja, precies. Nee, dus daar maak ik me wel heel erg druk om. En als je Harris die zei weer van ik wil helemaal stoppen met schaliegas bijvoorbeeld. Ja, dat denk ik van. Dat vind ik best wel een risico. Dus zij is er voor elk facet, voor elk onderdeel, voor infrastructuur, voor energievoorziening, voor economie. Probeer eens een beetje een afweging te maken van wat zal het beste uitpakken. Ik vind het nog best dreig om dat echt helder te krijgen. Want dat ik wat lid in Nederlandse talkshows, ik wil een beetje lezen, vind ik, om daar nou echt eens even goed de diepte in te duiken. Je wordt haast plotslijm met alle programma's hoe deze verkiezingen gaan. Ja. Wil ik wel eens van, als er verkiezingen in Duitsland binnen, dan jaren we er haast niks van. Maar dat is voor Nederland nog volle wichtiger. Absoluut, daar is een heel terugpunt. Ja. Maar het is natuurlijk net onbelangrijk. Waar al even zijn de NAVO. We hebben natuurlijk bij de vorige keer van Trump en trouwens daarna ik de orenpresident wil van.
de NAVO, die financiering daarvan, daar moet Europa volle meer zijn eigen broek ophouden. Ja. En dat is natuurlijk ik wil terugjochten. Dat was wel een terecht punt en dat heeft hij ook wel goed gemaakt. En bijvoorbeeld Nederland, die altijd een onderbetaler was, die heeft het ook wel opgepakt. We zitten nou precies op die 2%, maar dat is eigenlijk een minimum. Het zou eigenlijk nog verder omhoog moeten, maar goed, eindelijk na al die jaren. Dus dat is hartstikke belangrijk. Ik denk dat de keuze wordt, als hij het wordt. Hij heeft niet veel met Oekraïne natuurlijk. Dus de kans is best groot dat hij Oekraïne laat vallen. Ja. En dan moet toch Nederland die rol pakken die Amerika nu heeft. En dat. Wat zei je ook? Maar Nederland. Nee, sorry, ik bedoel Europa. Europa moet die rol dan pakken. En zijn we daartoe in staat? Nou ja, eigenlijk zeggen heel veel deskundigen dat zijn we eigenlijk niet. Nee. Want we hebben geen goede wapenindustrie. We hebben het niet goed georganiseerd. We hebben eigenlijk ook niet een goede machtspolitiek. Dus de afgelopen 8 jaar hebben we echt niet zo... want zo lang is het geluid er al van... kom op eigen benen staan. Dat hebben we het eigenlijk niet zo goed opgepakt. Ja. Ik denk dat het heel spannend wordt. Als hij Oekraïne laat vallen... dan denk ik niet dat wij in staat zijn als Europa... om het tot een goed einde te brengen daar. Wat bedoel je daarmee? Dan komen de Russen hier ik? Nou, kijk, de Russen die hebben zelf al aangegeven... dat ze hun oog wel hebben laten vallen op de Baltische Staten. En dat is NAVO-gebied. En dan treedt artikel 5 in werking. En artikel 5 is een aanval op één. Is een aanval maar we daar serieus rekening mee houden. Ze kennen dat lietse hoekje van Oekraïne net niet. Dan gaan ze de Noord-Korea notabene bij neder. Ik denk dat je er verstandig aan doet om er sowieso rekening mee te houden. Als je dat niet doet, hoop is geen strategie, zeggen ze altijd. Dus nee, je moet daar gewoon rekening mee houden. Maar aan de andere kant zei Trump van, laat mij nou maar president worden. Want in de kwartste keren zwaar ik dat de problemen zat ze er nou in het Midden-Oosten, maar ik bij Oekraïne en Rusland ben, dat die oplost worden. Ja, ik heb er wel een hard hoofd in, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik heb net zo'n soort fiducie in mij. Ja, en dat is misschien om terug te jaar, maar ik vind dat zijn leeftijd speelt ik net voor hem. Ja, het is... Hij eigenlijk wel fris en strijdbaar en sterk, of net? Ik zeg hem van de week in een vuilniswagen stappen. Nou, het wie nog krekt dat er net op zijn snuit ging, maar... Dus hij het zelf wel eens dienen, dat is een hege opstapje. Ja, ik het zelf wel eens dienen in de snitsweken en dat weer geen probleem. Okay. Maar heel veel ministers die met hem gewerkt hebben, ik geloof echt een grote meerderheid die zegt hij is totaal incompetent. Ja, onstuurbaar, je kunt er geen afspraken mee maken. Ja, ik het meeste moeite met haar is natuurlijk zijn rol bij de hele kapitoolbestorming. Ja. Dat er had bellen maar mensen van ik heb eigenlijk nog 11.000 zoveel stem nodig, dat mag zijn regelen. Ja, dat zou het wel iets over de betrouwbaarheid van zo'n persoon. En het zegt ook iets over hoe hij in de democratie staat. Want hij beschouwt opponenten niet als rivalen, maar als echte vijanden. Ja. En vijanden die moet je elimineren. Alles wat je in je hebt, moet je elimineren. Ja. En dat heeft hij ook gezegd. Ja, en de middelen die er daarbij broekenbol, dat is helemaal stuitend. Ja. Maar goed, laten we dus eigenlijk maar hopen dat hij het wint. Want als hij het verliest, dan brengt hij misschien Amerika wel in een burgeroorlog. Nou, als hij verliest... Nou? Nee, als hij wil het net. Dan is er lilk en dan roept er zijn achterban misschien wel op van je moet in opstand komen, want die uitslag moet je gelijk geven. Ik hoop dat er genoeg checks en balances binnen om dat in te horen. Ik in Amerika, dus ik denk net hoe erin te zitten, dat wist natuurlijk nooit, maar ik hoop wel dat die checks en balances er binnen en dat ze daar toch kunnen zeggen van een winnaar is een winnaar. Ja. En Nou, ongeacht wie wint, de instellingen die bleven natuurlijk in Amerika. De onvrede zullen blijven. Maken natuurlijk wie er nou wint. Nee, zeker dat het zo spannend is. Maar dus dat loon had nog wel de nodige uitdagingen en gesprekken voor zich, zeg maar. Ja. Het kapitalistische systeem show je hier ik wel in waarom. Je show had een Elon Musk met al zijn yield zelfs miljoenen uitdeelt om mensen die uiteindelijk dan op Trump stemmen matten en zo. En aan de andere kant trouwens Bill Gates die dan dat is niet exclusief voor het kapitalisme hoor. Dat doen autocraten doen dat op die manier. Dus ja, Poetin doet dat ook op die manier. Maar je net uit concluderen dat inderdaad yield eigenlijk de wichtigste macht is en daardoor wordt bepaald wat er wel of net gebeurt?
Ik hoop toch, en misschien kist het op hoop net bouwen, maar ik hoop toch wel dat mensen nog zien me stekken dan alleen nog maar het yield inderdaad. Dit dat in ieder geval is in Europa. De rechterlijke macht, bijvoorbeeld in Amerika, die heeft de afgelopen 4 jaar ook wel bewezen dat ze toch wel heel sterk in hun schoenen staan. Die blaas je niet zomaar omver. Dus dat, als je het hebt over die checks en balances, dan is dat best wel goed georganiseerd. Die pers is ook best wel sterk in Amerika. Ook sterk beïnvloed, maar ook wel sterk van zichzelf. Tegelijkertijd zie je wel dat bijvoorbeeld zo'n Trump, die dreigt met miljardenclaims. Hè? Deze week nog weer tegen CBS. En ja, dan heb je weer die geldcomponent. Hij probeert dan een station, CBS in dit geval, gewoon echt kapot te krijgen. Als je die dreigementen op je af hoort komen als vrije pers, dat is toch dat is echt wel heftig. Ja. Is dit iets zo spannend dat je hem echt van minuut tot minuut volgt zullen? Nee, maar ik ben er wel zenuwachtig om. Nee. Ik volg het wel, maar op afstand. Ja, je kan er ook wel van opbouwen om te zien van wat de uitslag is, maar dat kan ik nog wel weekend worden. Je had me vertellen litten. De vorige keer worden hier, maar ik denk dit keer net. Nee, ik denk het ook niet. Nee, en inderdaad hertellingen. Dus dat is, precies. Maar die swing states, het wordt heel spannend. Zie je het weer even wat dichterbij? Je ziet steeds meer natuurlijk dat er steeds meer regulier op je zaal komt. 20 jaar waarom. Die ongeveer van zo'n miljard om dingen nu Den Haag en nu al meer dan 43 miljard. Nou ja, Den Haag zit vooral, als je dan naar de participatiewet, in 2015 is die in werking zetten. Nou ja, dat is meer dan 24% moest er bezuinigd worden. Dus dan krijg je de taken wel, maar dan zat ze dan wel zeggen net te knagen. Dus op het moment dat het net kan, dan mogen we wel uitlezen kunnen en ik om tafel van dat het echt oors maakt. Ja, vol protest vanuit de hoeken van de wethouders van de week. Ik via de Vereniging van Wethouders over wat Den Haag de gemeente eigenlijk al je maar opleidt om te dwaan. Uit te vieren van het beleid. Het was daar wat taspits stik op de AZC's en de hele discussie daarop omheen. Nou ben je, mevrouw Van der Akker, ik nog vicevoorzitter van die wethoudersvereniging. Ja, dat klopt. Ja, dus haar een belangrijke stem houden in dit protest dat van de week klonk, neem ik aan. We ben je wel mee dwaande. Ja, zeker. Het hoort u al hier bezig. En wij hebben 1100 leden. Er zijn 1400 wethouders in Nederland. We hebben 1100 leden. En ik merk dat het, waar ik gesprekken, het leeft overal. Ja. Wij hebben in Zuidwest het meest last van de Haagse zaken die door het skut gooid worden. Als ik naar mijn eigen portefeuille zorg, dan zorg ik bijvoorbeeld dat het gaat om de huisvesting van onderwijs. Dan wij krijgen vanuit het Rijk, dat nemen ze dan de VNG-norm, een normbedrag voor het bouwen van een VNG scholen. is Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Exact. En daarvan kan ik een betonnen doorzetdel zetten. En dan heb ik het nog net over het verdwarzamen van zo'n gebouw. Want dat is op dit moment natuurlijk heel belangrijk. Dat er genoeg frisse lucht in zo'n squallen zit. Dat de band genoeg frisse lucht krijgt. Maar ik de meesten die ter werken. En we willen graag inclusief onderwijs. Dus er moet eigenlijk ruimte wezen voor bijvoorbeeld een logopediste of een maatschappelijk werker in zo'n squallen. Al die dingen, die kan ik net in die squallen zetten voor dat normbedrag wat er vaststaat. Dus dat budget, dat we als gemeente, willen wij dat wel realiseren. En dat willen we natuurlijk graag, want we willen dus ben zoen en goed onderwijs aan. Ja, dan moeten we zelf naar de boezen om dat bij te passen. Ja. En even van het eerlijke beeld. Is dit nou een situatie die ontstaan is bij het nieuwe kabinet? Of is dit eigenlijk van alle tijden? Nou, dit speelt al langere tijd. En als ik waarom dan dat ik volle jij er al. Maar het begint het echt elke keer nijpender te worden. Nou is vanuit VWS is naar je begruttingkamer. Volksgezondheid, welzijn en sport. Is een nieuwe begruttingkamer. Nou, daar wordt fors op kwatten. En bijvoorbeeld ik echt op preventie. Nou ja, als het op preventie heeft, dan en over gezondheidszorg. We willen graag dat die gezondheidszorg minder kostje gaat. Ja, dan is de vraag van moest dan op die preventie kwatten. Ja, daar vinden wij wel wat van. En elke keer sluit het net zich steeds meer. En ja, uiteindelijk krijgen wij echt grote problemen om eigenlijk uw begrutting rond te krijgen. En als je dat op orenvlak een verschraling krijgt in uw gemeente. Maar betekent het eigenlijk dat je dan een soort zetbaas binnen van Den Haag en die zei van Samad het en massie mij
Nou ja, dit poetsje yield massimarede. Nou, wij hebben best wel een soort taken vanuit Den Haag. Waar een hele soort restricties om zitten. Dus ja, wij binnen soms echt houden aan die regelgeving vanuit Den Haag. Terwijl wij eigenlijk zeggen van we willen wat meer ruimte. We willen graag wat meer middels. En we willen graag wat meer oerlis over bepaalde zaken. Er was stevige taal broekt in de IEP-brief die het van de weekend naar boeten kwam. Dan waar ik al zei van ja, we moeten maar eens nadenken over acties. Stakende wethouders? Ja, stakende wethouders. Ik ben net zelf heel erg van het staken. En het lijkt het mij voor u inwennis ik net goed dat het gemeentehuis dicht kwam. Of dat ik mijn werk daar lees. Taken waarom, Jan? Maar taken waarom, Jan? Dat zou echt een mogelijkheid wezen. En ja, ik moet dus inwennis informeren dat dit echt komt door het Rijk. Want het Rijk zei, of het kabinet zei van ja, wij jouwen de mensen wat meer ruimte in het financiële plaatsje. Ja, dat klopt. Maar tegelijkertijd, wij gooien de OZB omheen. Dus dan is het weer vestzak, broekzak. Dus dat viel gewoon net goed. Ja. Maar het houdt dat slaat ik in Den Haag om. Is dit inderdaad de methodiek van politiek Den Haag? Wij willen wat en laat het maar oplossen door de gemeenten of de provincies? Nou ja, ik ken in de scroll wat ik je krijg er wordt inderdaad bezuinigd op preventie. Dat is gewoon een heel erg slecht idee daar in Den Haag. Maar er lezen momenteel wel een soort slechte ideeën. Dat komt van die nieuwe coalitie waar. Ja, men had het idee dat lid wie inzetten op de halvering van het eigen risico. Ja, dat kost het een hele soort yield. En dat moet dan ergens waar komen. Ik vind het een heel slecht idee dat het al je gebeuren moet bij preventie, dat die dan inlevering maakt. En dus ik snap het ook helemaal dat die brief is verstuurd. Ik heb begrepen dat volgens mij de gemeente maar de oerhiet of maar Den Haag importeren is over het integraal zorgakkoord. Ja, klopt. Dus ik ben benieuwd wat daaruit komt zal. Maar het is inderdaad volgens mij of meer yield of minder taken. En ik hoop dat er nog een beetje bewegingsruimte daar in Den Haag is. Want ik snap inderdaad de noodkreet vanuit de gemeente. Bliet is zelf geen wethouder best. Liek het me best hier in deze tien, ja. Maar tegelijk is het een hele hoop budgetten van die gemeente. Dus ja. Nou ja, dat hing het ik van de spielruimte af. Want het is nog wel leuk om wethouder te worden. Weet ik van bedreigingen en zo wat in de richting van je als bestuurders. Nou, dat is juist wel heel duidelijk dat de tijd dat een wethouder zit, dat die echt aanneemt. Volgens mij werd in 2022 zat dat een heel groot pad van de wethouders maar 2,5 jaar zit in de periode. En een periode waar het 4 jaar, maar dat ze vroegtijdig oudjekje. En vanuit de wethoudersvereniging willen we juist heel graag dat ambt, dat we zien litten van dat ambt is heel aantrekkelijk. Het is een prachtig ambt wat goud wat ik zei. Het is heel dichtbij die inwoners, kiest echt wat voor ze betekenen. En dat maakt het werk echt geweldig, prachtig om te doen. Maar aan de andere kant, als er bedreigingen komen, want dat is ik aan de orde van de dag. Als het geknepen wordt in het yield. Nou, en qua uren, het is best wel een week van 60 uur. Dat is heel normaal. En prima, hè, dat is helemaal net erg. Maar dan moet er wel wat zien uur staan. En als dat evenwicht uiteindelijk net meer in evenwicht is, ja, dan jek je de meesten in ik aan. En als dat dan is om gezondheidsredenen of om orenzaken. En daardoor wordt die tijd dat een wethouder zit, wordt steeds kwatter. Maar het betekent misschien ik wel dat hele goede meesten zitten van ja, maar wij zijn net beschikbaar van zo'n putje. Is mal. Ja, klopt. Nee, dat is absoluut weer. Dus daarom vind ik zo wichtig dat wij als vereniging dus zeggen van jongens, ze kennen het net langer. Er moet wat gebeuren en er moet op een of andere manier moet er een bepaalde compensatie wezen van wethouders, wethouders wol zeggen van wij willen dit werk dwan blijven. Ja, tegelijkertijd vind ik wel dat je want ik ben het inhoudelijk helemaal met je eens. Alleen wat je eigenlijk mist is echt een ferm en effectief tegengeluid. Echt een assertieve gemeentes. Je ziet het dat die gemeentes steeds weer meer worden beschouwd als een soort uitvoeringsdiensten. En helemaal niet als een volwassen overheidslaag die een partner kan zijn. En
jaar in jaar uit horen we inderdaad die wethouders, zo kan het echt niet langer. We worden te zeer afgeknepen en de mensen in de regio's. Dit zou het kabinet van de regio's zijn, er kan ook een streep doorheen. Maar je kan het blijven zeggen, maar op een gegeven moment moet je ook misschien een rechtszaak aanspannen. Of ik zeg niet dat je een bom moet gooien, dat zou ik niet aanraden. Maar ik denk wel dat je wat assertiever ook moet zijn. En daar ga je echt gelijk in, ja? Dat we soms misschien wat assertiever wijzen kunnen. Aan de andere kant, dan, ik weet mijn eigen portefeuille, jeugdzorg. Als ik zei van, ik doe het niet meer. Wat gebeurt er met al die banen? Dus ik heb nog een keer een hele verantwoordelijk. Ja. Precies, ik viel echt die verantwoordelijkheid. Dus het is soms ik wel. En ik denk dat het daarom nog net gebeurd is dat de taken we waarom binnen. Omdat wij als wethouders gewoon erg verantwoordelijk binnen voor uw staat. Nou, dat snap ik ook wel. Want als je het aan het huidige kabinet teruggeeft, dan wordt het een potje natuurlijk. Ja, dan wist ik niet wat er gebeurt. Nee, en ik steen van de baan in mijn gemeente die het dreig gaat en die het moeilijk gaat, werk er echt voor wezen wil. Mm-hmm. Dus dat is altijd inderdaad. Ja. En ik denk dat het daarom nog net is dat we zijn hebben van jou de taak. Ja, daar wordt nou ik sprutsen inderdaad. Maar dan is toch echt een gedragsverandering nodig? Zeker. Nee, maar ik bij de mensen in dit loon. Ik bedoel, als je eens naar de WMO, dat mensen die een kapitale villa hebben van €1 miljoen of zo, en die ben dan 64 en die zeggen ja, maar volgens de letter van de wet ga gewoon recht op ondersteuning in huishoudelijke taken. Ja, dat vind ik persoonlijk, dat ken ik net bij me in horen. Dus er moet echt een inkomensafhankelijke toetsing volgens mij is dat maar een heel klein percentage trouwens. Want de ervaring leert dat oude mensen, vooral van het oude stempel, die wachten totdat ze bijna dood zijn voordat ze de hulp inroepen. En dat keukentafelgesprek. Ik heb een hele oren signaal. Ik vanuit Verskaten. Kan jou die signaal in Zuidwest? Ja, het is net mijn portefeuille, dus ik ken net heel diep. Maar je hoort wel eens wat. Ja, natuurlijk juist wel eens wat. Maar wij hebben er nooit dacht om te zeggen van, ondanks dat die regeljouwing er is, wij willen wel inderdaad meesken een toets op inkomen en dan wel die WMO hielden daar. Dat hebben we net dien, maar daar we het wel over praten. Hè. Dat is op die manier toch, en wij moeten dus wethouder zonder wet horen, maar dat we toch boeten die lijntjes kleuren gaan. Ja, nou nog even over de actie die je hem vieren willen. Ik jij jou al die argumenten waarom had je hem eigenlijk net zo volle spielrom te gaan om actie te vieren. Want dan gaat het wet en kosten voor de meesten dat je zo graag voor opkomen willen. Dus dan bloot eigenlijk alleen het juridische paard nog een beetje oer, had ik het idee. Het juridische paard en ik denk dat wij goed het signaal en deze week is er een soort aandacht verwest. Ik denk dat al heel goed is, hè, dat die bewustwording bij in Den Haag terug te komt en dat een wethouder op een gegeven moment zei, nou is het genoeg. Ja, nou, een van de onleerlingen wie de hele asielcrisis en de wijze van opvang en daar hinden we van een week ik naar eens oer. Alle gemeenten in Friesland, alle 18, zijn in de provinciale regietafel, dat zij een beginsel binnen om een inspanning te leveren bij een soort van opvangmodaliteit. Dus dat kunnen de uniform wijzen, of de neetopvang wijzen, of wat extra's op wat oors. En ik zag op dit stuit echt de gemeenten die in het verleden nog net saffolle dienen hier, dat die wel binnen om echt een inspanning in de toekomst te leveren. Opvangmodaliteit, een prachtig woord, maar het budget in elk geval goed nice. Friesland neemt zijn verantwoordelijkheid altijd over het probleem van hoe vangen we vluchtelingen, asielziekers in dit land op. Is dan gruts kost dat juist? Nou, nee, net niet zozeer. Het is mooi dat wij voldwang kennen, bijvoorbeeld aan die vraag. Maar ik ben eigenlijk zwaar een intrekkingswet. Ik geloof helemaal niet in die spreidingswet. Het is een dwangwet. Hij werkt het te goed, dus dat is het probleem. Want elke urgentie om iets te dwingen aan die instroom wordt natuurlijk voortnaam. En Faber had zelf zijn. Wacht je even. Als er nou één onderwerp op dit moment in dit land urgentie krijgt, dan is het wel de beperking van de instroom van vluchtelingen. Kom op, man. Nou, ik ben dat net helemaal maar niet, om eerlijk te zijn. Je hebt nog nergens oorzaak bij dit kabinet? Nou ja, er ben nog een hele hoop uitdaging.
Maar wij zijn gewoon, mijn partij is gewoon zien de dwangwet. En Faber die had ik al zijn van, ja, ik wil gewoon het liefst een paar grootschalige opvanglocaties. Dus wij hebben in Friesland duizenden uren erin stutsen om dit te realiseren. En dan zien we aan ik normaal zie dat bijvoorbeeld de intrekkingswet wordt geactiveerd. En dan is al het spul van niks geweest. Nou, hartstikke mooi. Maar ik daar heel blij mee wezen? Maar hij daar heel blij mee wezen? Mevrouw de wethouder? Ja, nou, voor u werkt die spreidingswet wel goed. Wij zorgen dat er voldoende opvang is in Friesland en daar ben we weer mee. En die geerwerking met alle gemeenten die zorgen er voor dat we die mensen opvangen kunnen. En daar ben ik het dan misschien net helemaal mee de Goudswaard is. Ik vind dat van u een bepaalde solidariteitsgedachte, maar ik een verantwoordelijkheid dat we daar voor die mensen wezen moeten. En Data Friesland heeft volgens mij in september een onderzoek gedaan. En die zei ik van, ja, we hebben eigenlijk in 2040 hebben we gewoon ongeveer 90.000 extra mensen nodig om al het werk hier te verzetten. Dus denk ik, ja, die mensen hebben misschien heel het nodig. Ja. Dus er zit ik nog een oorargument. Ja, maar wat hebben we er dan dat bijna 40 of 60% in de bijstand zit? Dan hebben we niks om die hele capaciteit natuurlijk. Waar betaal je er grosso modo alleen maar yield voor? Dus, daar ga je helemaal gelijk in. Die mensen die moeten natuurlijk wel aan het werk. Die moeten integreren, die moeten Nederlands leren. Hun baan moeten naar school, die moeten hier opgroeien. En wat mij betreft ben het dan ik gewoon echt Nederlanders of Friesen, hoe het maar zezen was. En let ze inderdaad hier gewoon hun bollen verdienen. Ja. Ja, Irene, door sjos je natuurlijk met een oorbril nee. Net een politiek kleurde bril. Die spreidingswet, is nou een goed idee? Ja, volgens mij, wat ik ervan hoor, hij werkt goed over het algemeen. Dus waarom zou je hem afschaffen? Ik zou het, zeker als je niet al iets anders hebt geregeld. Dan breek je eerst af en dan dan komt er verelending. En dan heb je inderdaad een nog groter probleem. Ja, weet je, dat is geen besturen. Dat is mijn probleem. Sterker nog, er wordt zelfs zijn, er is feitelijk geen opvangcrisis. Hij wordt nou creëerd. Nou ja, je kunt er op verschillende manieren naar kijken hoor. Maar het is echt mijn probleem met dit kabinet. Van, het bestuurt niet. Het maakt dingen kapot, maar dat zorgt niet voor. Want je mag best een ander systeem verzinnen. Daar heb ik helemaal niks op tegen. Maar maak dat dan. Zet dat dan in de benen. Regel het. En dat doen ze niet. Dus dat is mijn probleem. Ja. Nou zit je hem net in die coalitie, maar je kurken daar qua gedachtegoed wel wat in on. Ja, qua op het merk van immigratie wel. Ja, zeker. Ja. En als dan juist wat je hoe zijn wordt, kun je dat dan volgen? Of zei het Tuurlijk wel. Tuurlijk kan ik wel volgen. Ik snap echt wel dat voor een aantal mensen de spreidingswet als de ideale oplossing klinkt. Maar de just waar een AZC wordt plaatst, dat echt gewoon van een hele hoop, in ons geval best wel moeilijke situaties kan zwagen. Dat die huizenprijs naar beneden gaat. Dat is toch op een bepaalde manier oerlijst ervaarst. En dat er weinig met dienen wordt. Dat haak ik wel van mensen jet. Maar het punt is gewoon dat wij hier eigenlijk nog steeds te volle mensen binnenkrijgen. En dat die mensen gewoon heel lastig integreren. Nou, het zien je hier, dan zitten 50-60% zit soms nog in de bijstand. Dus juist vanaf 2021 is er een stijging van eerwraakdelen onder Syriërs. Dus er binnen echt een hele hoop uitdagingen. En ik vind dat wij zelf regie mat vieren hoe wie wij binnenlitten. En natuurlijk, mensen die echt op vlucht binnen voor oorlog, daar mast in een bepaalde mate natuurlijk solidair wezen, maar lid wie dan zwaar voor opvang in die regio. Want dat mensen hier één keer binnen, dan gaan ze nooit wederom. En dat is een heel groot probleem. Ja, Joost zei van die huizenprijs die gaat dan naar beneden. Wij in Snits hebben natuurlijk ook gewoon over een nieuwe locatie voor een AZC. Daar was dat argument ik broekt. Ja. Maar dat docht uit helemaal niks blikken dat die huizenprijs naar beneden gaat. En nogmaals, die mensen hebben gewoon echt nodig. Die mensen die moeten aan het werk, die krijgen problemen. Nou, dat hebben we al in de zorg, in het onderwijs. Dus die mensen hebben nodig. Dus alsjeblieft, als ze je binnen,
lid ze goed integreren. Want daar ben ik het helemaal mee eens. Daar gaat het ik mank, daar rent het ik net goed. We moeten ze goed laten integreren. Ze moeten die taal goed kennen. Ja. En dat kan dat soms wel heel lang. Het zal nooit verhoren. De bepaalde culturen die integreren je gewoon bijzonder slecht. Het kan soms echt heel eenvoudig. Bij mij in de buurt, ik woon in Leeuwarden, Huizum, is net weer een nieuwe SKL geopend. Dat is een schakelklas voor nieuwkomers. En dat is de derde in Leeuwarden, want ze puilen inderdaad uit. Die zitten 2 huizen verderop. En wij dachten ook, wie zijn die mensen? En toen zijn we even naar binnen gelopen. Toen zeiden ze, binnenkort gaan we openen. En de hele buurt wordt uitgenodigd. Die kwam ook massaal opdagen. We werden rondgeleid door de jonge mensen die daar een opleiding van 2 jaar krijgen. Heel erg praktijkgericht ook. Stromen als het goed is allemaal door naar het mbo. En die gaan inderdaad al die vakken leren waar wij zo schreeuwende behoefte aan hebben. En ik wil niet zeggen dat het allemaal hoe gij en halleluja is. Maar er zitten gewoon heel veel kinderen die keihard werken aan hun toekomst. En dat is ze zijn super gemotiveerd. Nog dus, even naar Zuidwest-Friesland. Het beeld is wel een beetje... ik wil jou maar daar has het even wat nuanceerd. Ja. En dat gebeurt misschien nog wel verder vanuit Zuidwest-Friesland. Want je zit er eigenlijk 4 boppen de norm. Hè? Dus ik had je naar de Frieske cijfers zorgen. Dan doe je hem qua opvang eigenlijk volle meer als nedig is. Zit er een bepaalde reden achter waarom je hem dat doet? Is dat een gevoel van solidariteit? Of... wij vielen, voor die mensen vielen wij ons verantwoordelijk en willen we ons inzetten om ze goed in Nederland op te vangen en ze welkom te heten hier. Ja, maar waar jij hier krijgt het argument van als ze er een keer stingen, dan gaan mensen daar oerlijst van je had alleen maar reageerd op de huizenprijzen, maar dat er een soort leien omheen ontstaat, is dat je ondervinding, hè? Ik vind dat het eigenlijk vrij restig is. Natuurlijk binnen er incidenten en natuurlijk speelt er wel eens wat. Maar over het algemeen kunnen we die mensen goed opvangen en een goed plakje aan. De problemen ontstaan vaak op het plak als er te volle mensen binnen of van een bepaalde categorie en just naar Ter Apel. Ja. Daar gaat het gaat het mis en dan komt er een spreidingswet die dat probleem oplost. En dan zei ze ook, maar we gaan mee ophouden. Ja, wie moet er mee ophouden? En werd weer echt heel makkelijk om voorbij gaan. En we los van de huizenprijsdiscussie en zo. Wat volgens mij wel een echte issue is. Is het ook maar 80%. Ja, nee, maar dat is het. Ik ben het totaal net mee eens. Want als je bij het AZC wat er mogelijk bij de vleerbaas moet komen hier in jou. Dus hier naar de Orenhuis, die stuk de keer staan daar. Maar kleer los daarvan. 80% van de Nederlanders. Nou ja, wel. 80% van de Nederlanders zeiden wij vinden dat de huidige migratie in deze vorm net meer trokken in. En daar jij ik niet aan deze tafel. Ze van 80% van Nederlanders, nou wist wat. Wij vinden die solidariteit zo belangrijk. We scoren dat maar even aan de kant. Dat vind ik best wel les. Misschien krijgen de meesten... De meesten die krijgen misschien een vertekend beeld. Hè? Want altijd zijn we het van ze pikken al eens huizen in. Er is maar 90% van de hierhuizen gaat naar want dat is van Nijkommers, dus dat ben feitelijk ik Nederlanders. Maar gaat naar de groep die dan net een nieuwkomer is. Dit jaar altijd alweer. Ja, dus dat is 90. Ja, dus dat wordt ik vreemd. En als dat beeld maar elke keer herhelst, ja, dan krijgt natuurlijk ik dat dat mensen zeggen van wat voor beeld hebben we hier? Dus wij zeggen ik in Zuidwest, wij moeten zien dat we laten van safvolle mensen krijgen. Een hierhoes, safvolle mensen die zitten net meer in de bijstand. En liet ik die positieve cijfers zien. Maar bijvoorbeeld de opvang in de regio, wat je ook graag willen. 70% van de vluchtelingen wordt opvangen in de regio zelf. Dus het is maar een heel iets gedeelte wat richting Europa komt. En daarvan is nog weer een heel iets gedeelte wat naar Nederland komt. Ja, nou ja. Ja, prachtig mooi, hè? Alleen het feit is wel dat er gewoon elke week ongeveer iets van tussen de 800 en 1200 mensen hier weer komt. Maar er is namelijk die zie en die gaan nooit waarom. Die zitten altijd, die blijven procentueel jongen heel lang in de bijstand zitten. Die integreren op geen enkele manier. En van jouw stemmen zeg de Nederlanders zeggen gewoon 80%. Er moet iets dienen worden om migratie. En ik jij hier om tafel, maar wat solidair was. Het werd totaal net lukt.
luisteren naar het volk. En daarom is de PVV er heel PVV wat nou op. zo groot. En dat is niet de prijs, want dat is natuurlijk ook niet zo'n punt. Ja. Maar je kent het natuurlijk ook wat nuanceren. Want ik wil best ik zie ook net dat er is ook net in een partij in dit land die zei van weet je wat, zet de grenzen maar hier en laat elke keer maar komen. Elke die het wil, we helden je ze desnoods wel op. Nee. Dat frame had er wel heel lang west. Ja. Ja, maar ik toch denk Jerk dat op de deze meeste tafel net is echt... ik in de politiek van het wordt tijd dat we die instream joggen en dat we dat beter reguleren als dat nou gebeurt. Ja. Daar zult net een soort discussie over wezen. Nee, want daar lijkt bij mij het pinepunt absoluut ik net. Hè? Dus mensen die hier echt als vluchteling komen, die vind ik, die moeten we opvangen. Als het oors is, ja, dan moest ik oren dingen dan. Maar als het echt vluchtelingen binnen vanuit oorlog, dan vind ik dat die solidariteit echt heel belangrijk is. Een oorderwets wordt misschien solidariteit, maar ik vind hem echt, ik vind gewoon dat is daar verantwoordelijk voor moest. Nou, ik wil je maar even een punt zetten, want wij komen hier om tafel. Nee. Ben je sportliefhebbers? Sport, ja, leuk. Ja, echt voetbalmeester. Het bord op schoot, jongens om zo'n uur op snijdt die jongen. Nee, wat achterhaald idee toch? Ja? Maar het is toch al lang niet meer zo. Ja, dat weet ik. Tegenwoordig hebben we 3 dagen in de week hebben we Eredivisie voetbal. En elke dag is er wel, weet ik veel, allerlei competities worden overvoerd met voetbal. Ja, ik ben zelf net een hele sportliefhebber om te zien. Om te sporten zelf wel. En ik mag het om te doen. Nee, daar weet ik net wel van. Ik had een hele warme herinnering omdat ik met mijn hart en mijn wol maar van Studio Sport zien zo'n uur. Dat is waar eenmaal. De laatste jaren is dat wel minder ontwikkeld. Ja. Dus dat de NOS een heel soort geld betaalt je maar om die jeugd toch maar te horen, dan maken we maar net van. Dat hoeft op mij betreft net per se. Nee, ik begreep ook. Ik heb er net een hele uitgesproken mening over. Aan de ene kant denk ik van het is echt voor iedereen toegankelijk. Dat is natuurlijk mooi. En ik ben dan misschien geen liefhebber, maar er zijn zat mensen die wel echt liefhebber binnen en die daar graag naar zeggen. Aan de andere kant denk ik Netflix en Videoland zit ik achter een betaal. Dus in dat spectrum vind ik heb net een hele uitgesproken mening hierover. De publieke omroep met bezuinigje, dit zou een mogelijkheid wezen. Nou, dat zeggen ze zelf ook. Hè? Van, ze betalen er, wat is het, 20 miljoen of zo voor? Ik weet het niet precies hoor. En dan verdienen ze 30 miljoen erop met reclames eromheen. En dan denk ik van, wacht even. Dat geld hoort, die verdiecapaciteit, die hoort in de markt te zitten. Die hoort wat mij betreft niet bij de publieke omroep te zitten. Dus eigenlijk pakken ze met die voetbalrechten, pakken ze eigenlijk publiek, hoe zeg je dat, commercieel geld, zeg maar, adverteerdersgeld. Wat volgens mij echt hoort bij de publieke, bij de commerciële omroep. Ja, maar dat rentje dus, toch ook al wat terug aan een mooie liberale gedachte. Ja, zeker. Knip dat lijntje. Naar de commerciële. Knip dat lijntje maar door. Ik snap wel dat zo'n redactie denkt, maar wij zijn echt een en al, we ademen voetbal. Dat snap ik van zo'n redactie wel, maar ik vind dat een publieke omroep daar best wat anders over mag denken. En het was achterhaald, want daar begon het zo mee. Het is dat lineaire tv's, dan nemen ze dat dan. Ja, dat had zijn beste tijd wel. Wij zijn nog van de generatie die het naar sjoggen, maar mijn band die nog dat dan niet meer. Nee, weinig. Nee, maar die horen gaan misschien met TikTok en dat soort... maar die wil ik ook van jou. Ja. Maar goed, daar is natuurlijk op Twitter en zo. Je kan alle wedstrijden gewoon volgen daar. En dat doen ook mensen wel. Dus de uitslag is al geen verrassing meer natuurlijk. Dus daar nog een heel soort publiek Ik zie niet heel veel toegevoegde waarde daar van de publieke omroep. Nou, we zeggen bij Jim in de buurt, in de Frieske Marren, een rietslid die wil ergens een fietspaad had. En die zei van ik kan daar vragen over stellen, ik ken van alles en nog wat. Een zebrapaad. Een zebrapaad, ja. En die zei van dan pak ik zelf de kwastwol, of de spuitbus in dit geval, en ik maak je daar een zebrapaad. De reactie van de gemeente weer van wij lid het op die kosten skimmen. Ja, €400 dacht ik dat het kost. En die rekening die kreeg het rietslid. Ja.
Ja, het is wat dubbeld. Aan de ene kant is het natuurlijk mooi dat hij een actie lid. En uiteindelijk begreep ik dat er toch een zebrapad komt. Dus ja, nou ja. Maar aan de andere kant denk ik, ja, als gemeente moest inderdaad wel stiers voor die veiligers en samen een zebrapad ergens steken. Ja, dat kan net. Maar hier die man even opbellen en hij zei een naam mij soppen en hier kan mij redden. Ja, klopt. Ja, maar ja, zij geeft het dan bij een gemeente, hè? Nou nee, niet bij alle gemeenten hoor. Smellingenloon heeft het ook een keer gehad met de ELP. Hè. Die hadden precies hetzelfde gedaan. Ook een zebrapad geschilderd, maar dat is gewoon weggeregend. Ja, ik denk dat er een goede hoosbuik aan weer dan weer ik al vet west. Ja, goed, maar je daar als gemeente daar zou Lief Bennig misschien mee omgaan? Of? Het is een beetje klein, toch? Er ben wel meer. Van beide kanten misschien. Ja, van beide, zeker. Van beide kanten natuurlijk. Ja. Nou, verkeershufters krijgen nou een brief thuis. Zullen ze ervan onder de indruk wezen? Wat denk je zo? Ik hoop het, maar wat ik lees is dat het net altijd indruk maakt, helaas. Dus wat ik maar er echt wel wat gebeuren op het met van wetjouwing richting deze Sanne de verkeershufters. Wat denk je dan? Want alleen nog een brief is dus net. Nou ja, puntensysteem en of jij er ingaan tot de invordering van rijbewijs, maar zelfs dan stappen meesten nog wel gewoon achter het stuur. Dus het is gewoon het is een makkelijke vraag, maar een heel moeilijk antwoord. Maar ik vind het goed dat we er meer op inzetten. En ook het draagstiep voorbeeldig. Echt voorbeeldig, ja. In het verkeer tenminste. In het verkeer. Dank u wel. Nee. Verder weet ik dat ik net. Maar, nee, precies. Maar oké, jongens, de tijd zit er al haast voor op. Dus we sluiten het programma af. Petra van den Akker, dank u wel dat jullie hier komen. CDA-wethouder Zuidwest-Friesland. Maarten Goudswaard van Jaaien 20 in de Steerten. Maar ik een beetje in Den Haag. En Irene Overduin, redacteur-verslagjouwer. En weekendchef bij de Ljouwert Kranten. Ik bedank voor die komst. Graag ont na je weekend.